Ja, wie is dat toch nu mogelijk? Die raam die zit boervast. Dat is helemaal geen beweging in te krijgen. Ja, Miss Molly, dat heb ze nou eenmaal met den oude krom. Dat gaat immer gaat kapot. Ik blijf aan het klussen. Maar ja, bij die venster die zo vast zit, er moet echt een vakman bij komen. Als ik het gewoon forceren, wordt het alleen nog maar veel erger. Nee. Bob, wie is dat nu toch mogelijk? Wat is? De voordeur en de achterdeur zijn gewoon hermetisch toe. Oh god. Zelfs de brievenbus die klempt. En de nonk, die moet even gaan bellen. Dat is belangrijk voor de zaak. Ja, dat is zelfs heel belangrijk. Want het gaat over mijn testament. Nonk, dat gaat je veranderen. Ja. Maar dat kan toch ook telefonisch? Wat telefonisch? Jazeker. Ja, de telefoon deed het hier niet. Kent u me gaan zeggen wat het hier in die boot wel deed? Maar ik kan het eens een rondje rijden, want de rolstoel is kapot. Ja, de tuin kan ik niet in, want die deuren die zijn met geen mogelijkheid open te krijgen. Ja, geen knakwoorspieren bij. En geen drankje. Ik wil weg hier, ik ben hartstikke mug. Ja, maar nonk, zoon. Je kunt toch ook uw testament hier op schrift stellen. Dan schrijf je gewoon op wat je wilt. En dan ligt het dezelfde dag nog bij de notaris. Zo'n testament is ook geldig, hoor. Dat noemen ze een oligarchisch testament. Als schrijf je het op wc-papier. Maakt allemaal niks uit. Oh, dan zal ik maar schrijven, wacht eens even. Oh, wacht, hier ligt het. Zullen we het maar hier opschrijven? Hè? Nee! Wat? Is dat zo belangrijk dan, hè? Ja. Is dat zo belangrijk dan, die map hier? Dus even kijken. Och, hier. Daar zit er alleen maar reclame in. Ik weet het dan niet. Nee. Nog soms, dat zeg je nu wel. Maar dat mag niet weg, hoor. Dat was te belangrijk voor mij. Voor ons. Jong, wat is het toch benauwd, zeg. En die benauwd leeft, hij sturen ook benauwd, zeg. Maar, zuig het toch eens een beetje ruim, jong. Wat is dat dan wat zo belangrijk erin zit? Zit er dik een trouwbuksje in, hè? Of zit er dik asjepapieren in? Nee, ik zal eens even denken, hè. We schrijven dat toch eens even denken. Oh ja, ik weet het alweer. Alles gaat nog samen, ja. Nee, nog mij. En de kleine. Nee, nou mij nog zo. De grote. Luister eens, alles gaat nog eens samen. Of je krijgt niks. Joehoe, ik heb warme knakmoes in de keuken en chocoladepudding. Hé, Molly. Molly, is dat die mevrouw het is? Oh, kind, kom eens. Aanvallen met de hand. Kom, zeg. Oh, hier. Oh. Du wilt toch alles voor dich alleen, hè, Bob Reupsaat? En wat heb stigma zitten bij konkelvoezen? Janine Reupsaat. Doe kleine schrapnel. Du voorschat in die schild en vertrouw dich voor geen meter. Du bent misschien wel gaat gruwelijks van plan. Nou, dat doe ik dus niet aan wet. Janine, nog nooit worden we zo kort bij die 10 miljoen. Echt, verdelen alles samen. Nog zo moet alleen nog maar dat testament met de moeilijke naam schrijven. Werk nu toch even aan met? Ik werk niet met een moord. Oh, Janine. Goed, een ongelukske. Goed ongeluk. En die mevrouw Huntjes dan en Molly. Je hebt niks in de gaten. Kijk. Dit vond ik gisteren in de zuur. Wie getuin ga je aan het opruimen wordt. Molleverdrijvingsmiddel op basis van arsenicum. Volstrekt reukloos en smaakloos. 1 cc is goed voor 100 mollen. En een zeut hiervan in de koffie van de ouwe. Dat is de hel gebold. En doe meent dat dat werkt. Ja, maar dit is prima spul. Zo, we doen even gezellig een soort vreugdelunch of na ontbijt. Zo, ja. Die koffie lekker erbij. Zo, ja. Hopskie. Zo. Oh, lekker eikjes. Oh. Lekker ganzen. Ja. Dank je.
Zo, Nongson. En hier is uw koffie. Alsjeblieft. Zo. Oh, dank je. Merci. Eiken erbij. Oh, zeg, dat is wel een pittig bekje, zeg. Nou, ik zet anders nooit van zo'n sterke koffie. Lekker sterk, hoor. Nou, Hou die van. ik dacht anders dat geen meer wordt van zo'n slappe smurf. Oh, ik wil graven, Willy. Ik wil graven. Een drek aan een leven, ik wil graven. Graven, Willy. Ik wil graven, jongens. Maar wat heeft hij nou? Dat uit de gang is toch snoit? Mr. John! Wie kent dat nou? Oh, de deur. De deur. Wat heb je dan nu toch gegeven, mannen? Ga maar kijken. Ja. Molleweg. Milieuvriendelijk mollebestrijdingsmiddel. Niet op arsenicumbasis. Dat stuit toch, herenpeert. Zet er eens een gooiebril op. Verhevigt de graafimpuls van de mol, zodat deze zich zo diep ingraaft dat hij de weg terug niet meer weet. Man, nu meent de nongo ook nog dat er een mol is. Mijn goeie god, och, er is mijn tuin wel helemaal vol opzak. Mooi gisteren tot vloeiend toe en heb gewerkt. Ik vertrek hier, al moet ik uit het venster springen. Dit loopt hartstikke uit de hand. Graven, Willy. Graven. Graven, Willy. Kom maar, graven. Wat is helemaal in de Graven, Willy. Graven, Willy. Houd hem vast! Graven, Willy. Ik had in de rand halen! Graven, Willy. Graven, Willy. Mama, graven. Graven, Willy. Ik wil graven, Mr. John! Kijk eens hier! Een drankje! Nog een slok! Nog een slok! Nog een slok! Nog. Wat is er met me gebeurd? Je dacht dat je een mol wordt. Ja, dat gebeurde juist nadat je die tas koffie ophoudt. Ja, maar ik wil graag een koffie. Ik wil de chocoladepudding. Hier, manneke, een bak vol. Wat zeg je door? Wat zag je door? Sorry. Alsjeblieft, meneer Zonnekemke. Nee, wat zag je door vuur? Door vuur, wat zag je door? Ook goed, een bak vol dan. Nee, door vuur. Wat zag je door vuur? Precies. Hier, manneke, gelovig. Zeg dat nog eens. Hier, manneke. Zag je dat vroeger ook wel eens? Ja, ik denk het wel. Dat zou je een manneke tegen zeggen. God. Ja, dat hoef je echt niet beledigd om te vullen. Nee. Heb je ons in de buurt waar ik vandaan kom, zeggen voor allemaal manneke tegen je wat vergeer hebben. Waar kom je daar vandaan? Op een Nieuwstad. De Nieuwstad. Ja, Mr. John, en ik kom ook uit Nieuwstad. Ja, kijk. Mevrouw Huntjes is mijn man. Ja, sorry dat ik je de knoepers zeg, maar ik weet het ook pas sinds gisteren. Ja. Mama. Ja. Heur pap heeft ze jammer genoeg nooit leren kennen. En dat is zo jammer. Dat was zo'n aardige leven, man. Maar we waren één keer verdwenen. Joep het het. Joep het het. Wie weet geer? Och, Wie weet zich? maar dat was nog die één nacht.
Och, ich hab mich rotnodig gezocht, joh. Ik heb de ganze kermis hier nu op de kop gezet. Er was maar niet te vinden, zeg. Ach. Ja. En zo lachte me goed, want neem eens koostig. Och. Ik maakte niet de weg. Ik schaamde me zo, hè. Nee, zeg. Ze hebben me toezoet gemaakt voor alles wat schoon en lelijk wordt. Een slorie word ik, een snol, een del, een slet. Mijn pap schold me goed dat ik een gevallen vrouw word, die schengen voor de familie bracht. Maar het wordt helemaal niet waar. Nee. Ik word alleen maar verliefd. Ach. Wat? Nee. En maar wie ik dich niet koos vinden, heb ik direct een eerste trein gepakt naar Rotterdam, joh. En daar heb ik de vrouwboot gebracht naar Canada. Want die goos, die was nergens meer te vinden. Ik dacht dat ze niks meer met me te maken wil hebben. Ja, dat dacht ik ook, maar ik heb het nooit willen geloven. En ik heb nog zo geschreven, maar ik kreeg maar geen antwoord. En toen heb ik de burgergestanden en zuster nog gebeld. Maar ja, die mochten aan daar niks zeggen. Ja, en toen ben ik in de worsten begonnen. Ja, en dat is ik met een ganse aandacht op. Trees, maar kijken zie je, nou die ene, wat ik al die jaren bewaarde. Dat is toch chic. Ach. Je pakte chocoladepudding en een poffertjeskroon. Ach, weer punten, dus achter die scheet aan. En waar ben ik gemaakt? In de achtbaan. Achter de bootzuitenkist. Ach, nee. Achter de bootzuitenkist. Ja, het kan ook achter de sloekkroom geweest zijn. Of achter de oliebollenkrom, dan wordt het ook erg duur. Oh, ja. Treeske van. En dat nog 20 jaar. Oh, joh. Och, leef meiden van mij. Och, zeg, nou heb ik alles wat ik al die jaren had willen hebben. Hè. Een gezin, een oudster en een opvolgster en een vrouw. Och, heerlijk hè. Maar een opvolgster? Ja, Ja, maar wacht eens heel even. Dan wil ik wel gaan in dat zoutgehalte gaan doen, in die knakwoestje. Want daar ruw ik toch zo van. Zij hoeft niet, zeg je. Want die lieve nu staat houdt van een pittig weusje. Want alles is dat walrus vlees of dat isbergen vlees niet, hè? Wat doet hier allemaal in? Wat doet dat toch allemaal in? Ja, normaal gesproken doe ik de kippenstruitjes. Nee, normaal kippenstruitjes, varkensogen en met van die kooienpans. En daar gaat zout en kruien op. En hup, het bleek in en joe is klaar. Maar weet je wat het is? Dat walrussenvleesje en dat isbergvlees, daar kreeg ze nog geen aan terug met. Het is goed. Ik moet dat handiger in ingang steken. Zo'n op de achterkant van een oud envelop geknoeid. Verhulken, dat gelooft natuurlijk geen hond. Dat moet officiëler lieken. Netjes geschreven, van handtekeningen voorzien, van getuigen van handtekeningen en een datum erboven. Zo. Die fijn klaarvuren. Daar. Zo, ja, en die. En nu nog zo'n even halen, dan is dat zo gepiept. Zo, ik dacht dat nu zo alles wel hij. De rest regel ik wel vanuit de stad. Zo, jongens, kom. Dat is even weg. Ach, Janine, je komt net op tijd. Jongens, gaat zien testament schrijven met een moeilijke naam. Kan het daarna gelijk in een gesloten envelop naar de notaris. Wat zei ze? Ja, nog zo'n. Ik ga zijn testament schrijven. Ik kan je elk moment met hem afgelopen zijn. Ja. Dan moeten ze zaken netjes geregeld hebben. Niet wanhoop. Inderdaad. Ja, zo, ja. Ja, zet ik maar op de stoel. Dan heb ik alles klaar. Zo. Ja, dat ken ik. Ja, zo.
Zo, zit je goed? Ja. Alles erbij? Ja, geloof ik Ja. wel. Moet ik je nu dicteren of weet je zelf wel een goede Och, tekst? nee, dan komen we samen van hoe dat kan Ja, dan doe maar, ja. Maar zeker. En met een man die mankeert Garoets niks. Och, Janine, wat is dat nu toch leef van dich om dat te horen, zeg. Maar ik ga een fase in mijn leven afsluiten, joh. Ik ga de eenzaamheid verlaten. Och, dat hij maar nu uitgerekend hier bij ons het leven vaarwel gaat zeggen. Ja, dat brengt een hele andere tijd voor mij gaan. Ja, in de hemel. Ja, en met 2 van die leefengeltjes om me heen. Ik zal nooit meer alleen zijn. Amen. Dus nu, Noemson. En nu, voor het te laat is, schrijven. Ja. Ja, eens even denken. Och ja, zullen we maar denken. Ja. Heden, de 23e maart 1989, in het huis van mijn geliefde neef en nicht Bob en Janine Rupsa, zet ik mijn laatste en uiterste wilsbeschikking op papier. Perfect. Al mijn bezittingen, al mijn bezittingen gaan na mijn dood over naar mijn rechtmatige opvolgers. Prima. Zijnde Mijn geliefde neef Jochem Rupsaat en zijn echtgenote Janine. Zijnde mijn lieve dochter Molly en mijn lieve vrouw Helena, Theresia, Hubertina, Maria, kortweg Treeske, Huntjes. Zo. Helemaal in orde, Noemson. Ja. Wacht even. Ja, goed zo. Prima, ja, mooi. Alsjeblieft. Zo, zet je ook een handtekening nog eronder? Oh ja, dat Anders gaat het niet hoor. Ja, goed zo. Hopsakee. En dan komt er nog die van ons Ja. en het kent geen rustig sterven. Ah ja, goed. Zo. Oh, wacht eens even, Noemson. Klopt dat wel hier? Nu maak je toch wel echt die grap, zeg. Nee, Noemson toch. Nee, zo gaat het niet. Dit moet je toch echt wel veranderen, hoor. Jong Loester, dat is perfect. Dat is precies wie ik het wil hebben, zeg. Alsjeblieft. Hey. Wat stuit dat precies? Dat er alles achter ligt aan die Miss Molly, aan ene Theresia, Albertina, Hubertina, Huntjes of zo gaat. Mevrouw Heuntjes, wat heeft die ermee te maken? Och, de man is gewoon gek. Oh, die vrouwen hebben hem natuurlijk de kop verdraaid. Wij weten wat die de nacht met hem hebben uitgevreten. Wieso? Ja, weet ik veel. Laat me eens lezen. Oh, hij noemt mevrouw Heuntjes zijn vrouw en Miss Molly zijn dochter. Oh, die hebben hem natuurlijk gehypnotiseerd. Of nee, dat komt natuurlijk van het mollenvergif van dich. Nu heeft er ook nog hallucinaties van overgehouden. Weet ze wat? Dan verander ik het toch? Laat me dat zeggen. Zo. Zijnde mijn geliefde neef Jochem Rupsaat en zijn echtgenote Janine. Zo. Ja. En is ondertekend en dus geldig. Zo, noem mijn handtekening even eronder. Rupsaat. Ja, mooi. En doe die van dich nog, Janine. Ik teken niet. Ik pleeg geen valsheid in geschriften. Huh, dan teken ik toch voor dich. Ik heb die handtekening al zo dik nog gemaakt. Ja, zo. Prima testamentje. Mooi.
kan dan nu direct naar de notaris. En dan ga ik nog zo naar verder met. Hoe met? Ja, met doodgaan natuurlijk. De man is aan het sterven toe. Toch is hem vermoorden? Ja, mens, nu toch niet zo kleinburgerlijk. Voor 10 miljoen moesten we maar gaan over hebben. En dan, hè, de man is toch veel kranker als verdenken. Het wordt waarschijnlijk gewoon een fluitje van een cent. En die mevrouw Heuntjes. En die Miss Molly dan? Nou, als het moet, kan hij 1 minuut mee door. Idioot! Dat is geen moord, dat is uitroeiing. En dat doen ik niet met. Dat kan ze vergeten. Dit macaber spelke speelt stoer maar alleen uit. Adie. Oh goed. Wie minder pottenkijkers, wie beter. Zo. En dan nu operatie Eindenungsom. Op naar de keuken voor knakmoes met arsenicum. Of met rattengif, of met strychnine. Of nee, weet je wat ik doe? Ik maak een mix van die alle drie. Een soort van cocktail. Ach zo. Ik voel me weer waar, zeg. Oh, ik heb me een 10 maar zo goed gevoeld, ja. Nog een slukje drank, Mr. John. Nou. Ik bedoel pap. Nee, meisje, dat is een drank. Vanaf dat ik nog die vrouw weer terug heb gevonden, dan van, nee, geen drank meer, echt niet meer. Een knakroos. Oh nee, geen knakwoes. Oh, als ik denk wat ik toch ingeduwd heb allemaal. Oh. En de vond je het nog lekker. Oh, maar dit is niet te vreten, dat zuig. Oh, geen goed, nee. Ja, wat? Nee, zeker geen knakwoes meer. Ach, zeg, niet? Ja. God, ik denk, ik zet even het knakwoes warm voor die. Nee, geen goed. Maar wat hebben die koffers te betekenen? Och, neef, jong. Jongson, je zou toch nog een tijdje blijven? Och, neef, jong. Het leven, dat zit vol verrassingen. Ja. In die huis, daar vond ik mijn dochter Molly terug een beetje. En mijn vrouw, hè. Maar, jong, dat is meer dan wat mannen geen ooit voor mij had kunnen doen. En daarvoor zal ik u ook rijkelijk belonen, ja. Oh, dus het is waar. Miss Molly is uw dochter en mevrouw Heuntjes is uw vrouw. Ja. Oh, zeg, wat ben ik toch blij voor. Ja. Och, jongson, kom even met naar de keuken. Het was toch een lekker knakwoes. Kom, Nee, Sjoerd, nou al die gebeurtenissen die Mozes, geen knakwoes meer. Wel een beetje van die knakwoes, ja? Ja, en het is ook niet zo goed voor de geur. Och, jongson, alleen, nu komt Nee. maar. Nee, Sjoerd. Ja, kom. Nee. Maar ik heb net een nieuw doos opengetrokken, jongson. En er zat er allemaal put in met zo'n mooi blauw etiket. Boah, Sjoerd, dat is met dat ijsberenvet. Oh, Sjoerd, zeg. Maar, daar heb ik eens een prijs met gewonnen. Oh, nou. Ja. Prijs minder vet, joh. Zullen we zeggen, Ellen, oké, wacht even. Ik ga het even horen. Wacht een moment. God maar horen, joh. Wacht. Ja, hupsakee. Kijk eens hier, meidje, kijk eens hier. Hopla, een weusje. Ja. Een weusje. Gat, zo. Lekker, hè? Maar heerlijk, joh. Ja. Ja. Ja, eet maar lekker eraan, hè? Heerlijk, ja. Maar dit dan in mijn schoot, hè. Ja. Nou, heerlijk, hè. En dames vinden het ook lekker. Maar kijk, op zijn duur zich wel eigenlijk vervelen. Die werd er doodziek van. Ja, juist, joh. Maar wie voelde ik nog goed? Maar zeker, we hebben dat nog nooit zo goed gebeurd. Nee, maar we niet kan goed. Maar Och, Ston, zal ik u nog een knakwoesje pakken? nee, ze moet geen kampmoes. Want jong loester, ik voel me zo rood, hè. En dat heb ik te danken aan die vrouw, hè. Mama, en ik heb nu mijn gezin, hè. Dus niks zullen we tegen, hè. Maar hoe dan bereid, zal ik je rijkelijk belonen. Je zult nog jaren heugen. Echt hoor, je wilt hem nooit meer vergeten, hè. Zeg je met eens gewoon maar, want we hebben niet zoveel tijd meer. Kom maar gauw, dat over, hè. Dag, meneer Rupsaak. Dag. Dag. Nee, doe nog de groeten aan de Ja, neef. ja, Oh, dag. ja, dag, hè. Dag. Hey, Canada, here we come. Hop. Meneer Rupsaak, bedankt voor alles en doe ik vrouw de groeten. Alsjeblieft.
Ik voer die knakworstwoordvergif van Aamdreup en die kiepen het om. Daar moet ik het niet van weten. Ik denk dat ik wel kan gewoon. Johns knakworst is ongevoelig voor toevoegingen van welke aard dan ook. De fijne smaak wordt gewaarborgd door speciale ingrediënten. Dus, die zwijnerie is niet te vergiftigen. Het zal wel door dat ijsberenvet komen. Wie weet sticht dat? En wat is het trouwens nog hier? Ik weet dat van mijn ijsberenbontjas. Die krumpelen me. En hij zet er nou ook wel weer in mijn hoed. Er wordt nooit nut. Voel en gif hebben geen vat op de ijsbeer. Niet op zijn vel en niet op zijn vlees. Dat weet ik van de bontwerker. En dat vertelt ze me genoeg pas. Ja, nou, maar ik kon ze juist zo eens vertrekken, hè. Ik stond bij Peters. Dat was klaar, hè. En of je mij gelijk met wil nemen. En wie ik die 3 gezonde mondjes zo vertrekken, toen wist ik dat van die 4 spelken niks goeds terecht was gekomen. En toen dacht ik, wat moet ik eigenlijk her? De helft van het huis hier is van mij. En we waren uiteindelijk aan het scheiden. Ja, ik zal de makelaar wel bellen dat de verkoop van het huis toch doorgaat. En vergeet de notaris niet te bellen, in verband met de boedelscheiding. Dat zetten we ook door dus. Ja, wat dacht je dan? Hallo, de postbode. Zeg, waarom is de brievenbus hier afgesloten? Hallo, is er iemand thuis? Er is postvurig. Ik kom wel even. Ja, dan is de makelaar wel bellen. Hallo. Och joh, dat is wel ook. Ik denk het geen verbinding. Zo, nog sportzin op het tank. Dat is natuurlijk niet. Oh, de rally van Monte Carlo. Hier, de fanmail. De televisieblaadje ook erbij. Nee, dat hebben we opgezakt. Dat heeft u gezet, man. Er stond het programma zo in. Gezet wil alleen bezorgers op het titel dat abonnementsgeld betaalt. Heb ik betaald. Je moest elke 3 maanden betalen. Dit ene keer per jaar voor 3 maanden, dat trappen ze niet in, hè. En wie nog het bezingers? Ja, de gebroekelijke aanmaningen en naheffingen, ja. En in de brief. Van Harry's Hamburgerreek. Zou dat misschien ook in de maggenschap open? Oh, dat wil ik nog. Nee, dit is echt reclame. Ja, maar. Waar ook de schoon verweerd. Ja, jammer. Ik ga hem wel openmaken. Ja, da di da dam dam. Ja, da di da da di da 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 di da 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 dam. Round da di da ja da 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 dam. Ja, ta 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 tam. Oh. Niet te geloven. Oh. De jongson, die heb ik echt rijkelijk beloond. Oh, maar Bob, wat is er dan nu toch gebeurd? Vertel, daar ben ze ineens zo blij, man, hè? Wat is er? Dat boete.
wie bij de voordeur? Oh, dat is een ganse grote vrachtwagen. Gelaaien. Met nou ja. Oh, met 45.000 put knakworsten. Ik hoop dat je allemaal genoten hebt van het spel. En ja, wij hebben dat allemaal vurig gedaan, die wil ik even aan het vuur stellen. En dan wil ik beginnen met Janine Reupsoort, Mirjam van der Wal, dan hebben we nog Bob of Jochem, wie het wil nemen, Reupsoort. Harry Hurling. Dan hebben we mevrouw Huntjes. Marianne de Wil. Miss Molly. Danielle. En de zieke noemt John. Allemaal. Dan hebben we nog eens die achter dat raam zit. En dat is dan niet voor misschien wat de verkeerde gedachten opbrengt, maar dat is dan meer als souffleuse. Meer als. En Marjan, Marjan, kom maar! Marjan, kom maar! En dan om alles een beetje in goede orde en banen te leiden, hebben we een regisseur. En, Ja, de naam. nou, dat is dan Bab Mariusberg. Ja. Dan wil ik nog even vermelden dat Marjan ook de eindverantwoording heeft gehad over de inrichting en de aankleding van het decor. Met ondersteuning van Mirjam. Technische ondersteuning. Dan hebben we nog wat de muziek, het geluiden, het decor, opbouw, etcetera, etcetera. Dat is Mattie van der Wal en Huub Joosten. Algemene ondersteuning, Annie Kleven en Yvonne Bessems. Algemene ondersteuning bij opbouw, decor, etcetera, etcetera, Hans Koijen. En dan danken voor Patrick Wilders voor de opnames van vandaag hier in het stuk. En dan nog hebben we, sorry, dat hou ik vergeten, de griem, de schmink, etcetera, etcetera. Jolanda de Wild. En last but not least, onze spreekstalmeester, mannetje van alles, hulp achter de buren, want er gebeurt ook van alles, Joep Jurissen. Allee, 1, 2, 3. Nog een keer. Goed dan.